Nou, ik heb de zomers voor, maar wij geen winters voor. Ja, maar die is wat om te werken. Ja, ja. Oh. Geen regels voor geweest. Mijn naam is Foppe. Ik ben Rendert. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brand. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe lang je hem voor? 2 dagen, 4 uur door het werken. Nou, we gaan nou op boord. Papa komt er nog, die is altijd laat. Goeie. Papa maar even bij die waar die is. Nou, toch nog. Ja. En wie er al? Wij zijn op tiert, Foppe. Ja, nog wat klein. We gaan maar halen. Wie is nog droog? Ja, Wie is nog molken dan? Nee, toch? ja, tuurlijk. Jij is nog molken? Ja. Oké. Ik heb maar niet 1 keer terug. Ja. Is je nu uit Antwerpen? En Peter Visser. En dan kom je al vaker. Jawel. Ja. Zijboren met en dat doe ik alles huis. Ja. Oh ja? Ja. Oké. Dus je hebt toch het hele eiland? Ja. Hoeveel kei ben er op zijn eiland dan? Ik heb wel bedrijven aan 44 tot 50. 50, 54. Reken maar 300, 400 kei ben. Met jong verder heen, we maken dik 900, we skate 900. Ja. Maar dat nog niet deze 2 dagen? Nee, van een week geven we misschien geven wij heen. Ja, voor die hebben we in 3 dagen, een keer 2 maar Papa wordt een week langer hierheen. Oh. Hoe staat? Hij wil door de andere. Hij door de rust. Wij hebben een oorlogplanning, we hebben festival, heb ik nog een paar boeren, maar we skeren. Ja. Zeg maar de oorlog een beetje verdelen we. Iedereen wat een vriend horen. Dan zit je 3 kwartier op de boot. Praat je nog wel een beetje met elkaar? Ja, we praten ook van wat, maar net vol, we zullen even omheen. Marina, zo is het onmaak. Ja, we hebben meer waaien. Dat is koud. Mooi bij de crisis ben je bezeten. Kom maar beide, hè? Ja, bij beide, ja. Nee, dat doen we straks. Nee, no. Beetje dichterbij, beetje dichterbij. Ja, weer een maatje. Precies. Ja. Toppie. Maar op het mij houden, hè? Hoeveel is een keer naar onderbroekjes 6 mei? Nee, we hebben niet naar. Dat komt erom. Goedemorgen. Ongeveer? Ja. Klaar voor? Beter een dijvregen. Ja, dat is weer. Dat is een goede ijskaart, ja. Ja. Gelukkig heb ik eerst vergadering, dan gaan we rust. Lekker man. Ik ben van Juster. Ik ben van Juster. Ja. Verse kunnen we ze net krijgen. Hier nog een boer. Misschien hebben we geen idee die helemaal mee weer jaren. Kan hij overal maken? Nee. Wat zei er? Nee, overal ga ik mij. Ja, hoe kan dit? Aan om tegen.
Toch, zet me nou maar even netjes op televisie. Ja, nee, maar we hebben overal met plaats van aanbuurs. En ik denk, dan maak ik een proteïne een keertje. De Highlanders krijgen een kalender, want de hadden de nummer echt net kwijt. Nou. Mooi met mansje erop. Ja. En die jou staan al die klanten. Ja. Ik jou je een kaart nu, Fabi jouw kaart nu en een kriesbal. Oh. Ja, ik zie. Maar direct aan het werk. Ja, maar hier op een boord de rust uit. Ah, we hebben Mooi om even kapot, dat sliep je op boord. Dat sliep ons even. Ja. Ja, dan had er een wel eten klein en dan hoorde over tuppen en dan maar je bakt de appels en sla, ja. Dan ga je later, we hebben het hier voor... Hier en meer hier op Vijgenwal. Ja, je is meer hier. Ja, dat... Hoe kan dat dan? We kunnen hier wel kopen. En er al uit, hoe ligt het? Of steen alleen maar te praten? En valt uit, we houden wat tol dingen. Oh. Ja, we hebben... Nou, ik is al jaren. En voor tv natuurlijk, hè? Ja. Het ben beste jongens. Ja, ze zijn echt ze harde werkers. Ja, dat is echt weer. Ja, het is just hoe snel dat ze dit doen, hè? Ja, ik ken er zelf naartoe, dus ik het zelf ook maar ik heb een allergie van hier, dus ja, dat keer net. Nou, dat lukt net. Ik trof ze een keer op een beurs, dus van, ja, wij wel ook maar komen te skeren. En ik zei, nou, dat is dit. Ja, nou, dan zeg ik gewoon, dat ben ik de eerste steeds maar. En ik zei, nou die jongens ben je te skeren, dan ben je naar meer gegaan. Ja, kom ook met mij, want ik kom er ook net trouwens. Nou, dan zag ik hier dat toen een beetje. Nou, ja, nou hadden ze bijna al jaar volgens mij, of in je boer ook. Ja. Nou, ze horen wel van een praatje, hè? Ja, dat vinden ze mooi. Maar dat vinden we zelf ook mooi. Toch? Even hoe het op de wal is. Ja, nou, dat vind ik wel leuk. En dan hebben ze wat nieuwe trekkers gekocht, dat vind ik ook wel leuk. En, dat is wel een sfeer. Je moet dat zien hoe het daar. Ja, ja, joh. zien dat joh. Ja, joh. Ja. Vakantiewerk. Ja. Maar 10 tot jongens 10. Ja. Wat wie dat op de boot? Je moest nog de foto. Ja, die moet je op een foto. We zijn allebei bij bekende Fries. We zijn heel beroemd. In Friesland. Ja, in Friesland. Dat is maart. Ja, dat vies toch wel leuk, toch? Ja, vind ik wel leuk. En hoe vies dat dan? Dat Steven op de foto was met die vrouw, joh? Hij bij mij net op een foto, Fappen meer. Oh ja? Ja. Zo. Nou, ik had al een vriend. Ja, maar dan ben ik een bekende Fries. Ja, maar dat je daar zou maken, nou, nee. Geen ruzie maatje, hè? Nee. Oké. Ja. Ja, maar dit jouwt die toch wel een speciaal gevoel op zijn Ja, eiland. wel heel mooi. Ja. Kom je net vaak met kleden. Dan gaan we dan wel door praten. Het is zeker wel hetzelfde. Hè? Maar via de Sjurrium helemaal niks van het eiland, hoor. Hey! Ja, ik heb met hun in het bos getrottoir bereden.